Een paar jaar geleden was Monster Hunter eigenlijk vooral populair in Japan. Totdat Monster Hunter World uitkwam en Capcom wereldwijd zoveel succes had dat het hun best verkochte game ooit werd. Omdat die game helaas niet speelbaar is op de Switch, wil Capcom het goed maken met het exclusieve Monster Hunter Rise. En dat is ze gelukt. Don't take this personal. Misschien vind je het concept Monster Hunter Games nog steeds intimiderend klinken. Hardcore fans beschrijven hun avonturen namelijk als urenlange zoektochten naar de juiste loot, met een zee aan cijfertjes en statistiekjes om rekening mee te houden. Sinds de komst van World is dat allemaal een stuk minder en gelukkig neemt Rise deze verbeteringen grotendeels over. Rise bevestigt dat die angst dus eigenlijk nergens voor nodig is. No, God! No, God, please, no! No! De game kent zelfs een heerlijke opbouw, waarbij je als beginnende monsterjager helemaal nog niet zo bezig hoeft te zijn met het upgraden van je armor of de beste indeling van je inventory. Nee, tijdens het verhaal draait het vooral om monsters in mootjes hakken en zorgen dat je overleeft. Pas na de eindcredits maak je je druk over het aanpassen van je gear aan de juiste situaties en wordt Rise echt uitdagend. En na kilo's loot verzamelen en tientallen epische gevechten heb je daar tegen die tijd ook wel behoefte aan. Dat komt ook omdat de gameplay loop van Rise zo verdomd vermakelijk is. Die begint in een schattig dorpje genaamd Kumara Village, waar je quests uitkiest, een lekkere maaltijd bestelt voor tijdens het jagen. Je armor en wapens upgraded, nieuwe vrienden ontmoet en ga zo maar door. Vanuit het dorp word je samen met de kat Palico en je trouwe viervoeter Palamute in een jachtgebied gedropt. En daar kan het feest beginnen. Een van de fijnste eigenschappen van Rise is dat je werkelijk door de wereld vliegt. Die heb je onder andere te danken aan wirebugs. Superhandige insecten waarmee je als een soort Spider-Man elke rotsformatie kan beklimmen, gevaarlijke aanvallen van monsters op sierlijke wijze kunt ontwijken en ze zelfs kunt berijden. Zeker in combinatie met de vliegensvlugge hond Palamute, waar je ook nog eens op kunt rijden, en de talloze verzamelbare upgrades, is door de map bewegen een eitje. En ook nog eens leuk. Die snelheid vind je trouwens ook terug in de monstergevechten, die niets minder dan episch zijn. De beesten zelf zijn mooi vormgegeven, hebben unieke gedragspatronen en specifieke aanvallen. Het is dus nog steeds zaak om monsters goed te bestuderen voordat je ze een kopje kleiner probeert te maken. Ook de besturing van je monsterjager is prettig, met gebruiksvriendelijkere stamina-balken en een hoop uiteenlopende wapens, van flitsende dual blades tot vernietigende longswords. Natuurlijk is Rise, net als vorige delen, een co-op game in hart en nieren. De beste momenten beleef je daarom waarschijnlijk met drie vrienden die ieder een vooraf afgestemde speelstijl hebben. Het feit dat monsters geen health bar hebben en dat je zomaar op een tweede dreiging kunt stuiten, maakt gevechten alleen maar spannender. En meer belonend, want het oogsten van elk monster zorgt ervoor dat je net iets sterker het volgende gevecht ingaat. Het is dus niet allemaal een walk in the park, want het komt geregeld voor dat je op een gruwelijke manier sterft en het gewoon nog een keer moet proberen. Ook vereisen sommige systemen wat geduld om ze te snappen, zeker voor nieuwe spelers. Denk aan het verzamelen van drankjes voor hulpmiddelen tot de slijtage van je wapens. Maar uiteindelijk is het vooral de euforie die je bijblijft terwijl je in de endgame van Rise duikt. Er zijn nog tal van monsters, wapensoorten en switchkills om te ontdekken. En dan hebben we het nog niet eens gehad over de coöperatieve Rampage Mode, waarbij je hordes van monsters moet tegenhouden. Als Monster Hunter Rise zijn klauwen in je zet, ja, dan leg je hem niet gauw meer weg. En daarom krijgt Monster Hunter Rise een fantastische 89. Ga jij de game ook spelen? Laat het weten in de reacties en druk gelijk even op dat duimpje omhoog en de abonneerknop.